wie gingen daar, ik ran. En dan word ik beschoten met een machinegeweer. Vandaag zit ik hier met Peter Jansen. Hij is nog in Rusland geboren. Moeten we nog vragen hoe oud je bent? Nu is hij 93. 93. Dankzij dat we dit een beetje op je reden, dat u die dat wacht met mij ook nog te vertellen. En die kans dat nog, zo zit mij dat. Zo, du bent in Rusland nog geboren. Wanneer bent u dan naar Paraguay gekomen? Paraguay onder 47, met 19 jaar. Ah, dat is met die groep aus de Nederlander komen? Jo. Komen dan twee groepen ein? Bist u dan Nederlander oder bist u een Fernheimer? Ik ben 51 Fernheimer geworden, weil Fernheim die hadden besloten een wet voor op te nemen, voor die te zorgen. En over hem leven die had mijn cousine gevriend, deren moeder, dat was mijn zuster, dat was een geleemde vrouw. En wil die niet jong bevriend alleen kunnen, door wij en mocht hij dat nu, en in Lands kunnen we nog een steeds vrij, dat we in Lands gaan ziedelden. Oh, oké. En hoeveel weet je dan, die familie? Era vijf, moeder, twee zusters en ik. Oh, oké. Zo, du bent eerst met 19 gekomen, dan kannst du die van de Schepstour en alles nog herinneren? Kan ik me nog een beetje wat herinneren, ja. En wo weet dat aan die kindheid? Bist u in een christelijches Elternhaus opgewassen? Ik zie in een christelijches Elternhaus opgewassen. En voor zich wil je dat verboden door met christelijke zaken. Geen Gottesdienst, geen Bibelstunde, dat werd verboden. Gottesdienst en Bibelstunden, ze wordt ik überhaupt niet van Rusland. Ze wordt kaufen dan niet, weil Stalin dat alles verboden had. Ik kan me dat niet goed herinneren, waar en beneden. Moeder die was een dag even eenmaal op arbeid. Maar ons hadden dat geleerd en ik, als we zo geweest waren, beden immer dat Vater unser. En dat had ik thuis geleerd, onderwijs hoe ze dat geleerd hebben. En zo zijn we even en die zijn eigen bereid. En dan zullen we in de Steiermark gesiedeld worden. En daar waren we 2 dagen. En dan waren daar weer deze soldaten die dat gehefte hielden. En dan hebben we volle partisanen in. En die gingen daar, die konden dat niet houden. En dan hadden de partisanen ons 3 jongens. Mijn broer nog en Evert Hans en mij met. En dan weer ik 1,5 maand bij de partisanen. En Joegoslavië. En hoe oud was u dan? En dan bij een eeuwenvol. De Duitse, die even helemaal wel dus patrouille maken. En dan hebben we volle een morgen. En dan zeg ik me zo, nu ga ik niet, ga ik niet met hen meten. Die partisanen aan de voet alle 30 schoten niet aan. En als de Duitsers dan komen, dan gaf ik me. En dan weer ze te zeggen en Duitse gevangenschap. En krijg dan die dag, word ik 15. Oh, oké. Ja, en als ik door weer, dan wordt dat ook uit opgenomen. Maar dat we nu even in Joegoslavië en moeder met de 2 zusters moet gebleven, dat wist ik niet.
dat was het is nu hier en die hebben dan zeer schwer gehad. Moeder was zeer schwer krank en zodat die hebben dan zeer geleden. En ik weer dan bij de Dietsche met hem februari en 45. En dan kom je bij ergens naar toe? En ik had een adres in Rusland wie een onderofficier bij ons ondergebracht en met hem die vrouw schreef mijn moeder zich. En die adres, die kwam ik dan op eenmaal in de zin. Ik wist ook niet waarheen. En dan schreef ik tot die vrouw. En die vrouw antwoordde ik voet en schreef ik, moet er een brief naar mij? En dan had ik dan moet er adres en dan had ik wat een verbinding met haar. Zodat hij weer dan zei, vrouw, dat weet einer zich gevonden had van de twee. En aan 45 februari. Dan wordt dat regiment naar de Oostfront verzet. Zodat hij dan naar Duitsland ging. En als we in Duitsland waren, dan zei de Hauptmann, ik durf die niet houden, die bent te jong. Kan ze moeten gaan. En zo kwam ik aan 44 in maart naar Mutter. Ja. En mij weet de samenbruch. Zodat ik groot nog voor hem samenbruch met Mutter waar dat heb komen. En dan waren we dan nog ongeveer 6 maanden in de Russische zone. En dan zei de Russen ook, ik had je meteen ook verbinding, je willen toch nu terug naar de heimat. En dan loog ik in, zei de Lunze vol naar zeggen, wel wie terug. En dat we al het andere was wat we willen meer iets vast van den. En dan hadden we nog gelegenheid, heet dat, wie nu arbeid in de Waastzone heeft, die kan vrij over de grens. En daar weer mijn cousine, dan schreef ik schon doorgaan en die schreef, hier is arbeid. En dan kocht we billetten en dan komen we zo nog over de grens naar de Waastzone. Zodat we op verreisd im Rust uit dem bij waren. En dan had ik door arbeid. En dan is het zo is, heet dat, daar wordt een groep gesteld uitwonderen. Dan waren we daarbij. En dan wordt even de groep gesteld. Ze worden verzekerd naar Canada, want Canada is dan zeer streng wegen gezondheid. En als de rechter voor ons weer dat geen mogelijkheid. En dan weer de enige mogelijkheid Paraguay. En ze zeiden, daar woonden al van onze mensen. En wie weer zeer vrij waren dat mensen van ons wonen, dan kunnen we er ook wonen. En hoofdzakelijk we komen nu zeer weit van respect. En zo moet zich dat we am 1. februari van Bremerhaven met de eerste vullen namelijk zwommen hierheen. Ja. En dan komen we bij Buenos Aires. En een schip wordt voets even gelood op een kleine en die komen ook nog daar bij Casado. En wie andere, en als ik Jan bij de revolutie, moesten dan alle hoven blijven, woonden door 3 maanden in Zelten. Oh.
En dan hadden ze dat, dacht ze dat MCC zoiets aangekregen dat we dan beter functioneren konden. En daar woonden we nog mal 3 Monate in Lorenzo en de faculteit door. Ah ja. Zodat we am 1. Februar in Bremerhaven losvoeren en am 15. September komen we in Fieber. Zo lang wie we gereisd, nou ja, dan even dat halve jaar door gewoond. En, je woont en niet weten wat passeren wordt. Nou ja, we worden door even ernährt erhouden. We konden einfach niet wieder. En dat weer wordt, we luiden even plus in dem moment dat de revolutie endlich moet eind wordt zijn. En de was vrij om Chaco. Ja, ja. Van de regering uit weer je dat alle aangeleid. We hadden de erlaubnis her. Aber wenn het revolutie is, dan deed dat even zo. Dan wordt we er opgehouden. Ja. Zodat, ja. Wanneer hast du die dan toch verloren? Wo bist du wiedergekommen in dein Glaubensleven? Ja, door ik mijn omvang krijg dat wat ik te vertellen deed, wo we overvallen worden. Dan smijt ik mijn handen beet en word geschützt. En dat taalde ik te ver dat God mij even bewoord hadden. En onderwijs en Buenos Aires, ook in Lorenzo. Daar hadden we geleerd dat we toch onrecht hadden. Maar dat kwam eerst bij hier en zodra als we hier waren, dan wordt een gemeente, je krijgt een toch onrecht. En dan maal ik me door naar weer recht door, zodat aan 48 maart word ik dan hier in Philadelphia niet meer getauft. Maar du hast van thuis alles metgekregen dat u die aan God wenden zult. Zo heb ik dat verstaan, dat u, als je overvallen wordt, einfach naar God gebed had, naar God am help gekregen had. En die heeft die bewaard. Dat is een het Beispiel. Ik geloof dat kunnen we alle metnemen, dat man in zo'n situatie unbedingt doen zal. Dat is wat ik verloren denk. Dat is ingedroogd van Rusland, Bato, door en wat wil je voorzicht je weten? Ja. Ja. Eenmaal. Dan komen die vliegen over ons. En dan lagen we door. En aan de andere kant woont de bom erover. Oh. En die bom die durft niet plaatsen. De engel dat hebt. Je moet de proppen doen. We worden heel blij een beetje met van een koud. Als passiert we werden er 2. Zo een bewaring. Dat weer een bewaring. En een andere bewaring. We gingen daar echt ran. En dan word ik beschoten met een machinegeweer. Machinegeweer, weet je wat dat is? Een kugel naar de andere. Dat is een kugel naar de andere. Die kon ze met een oost afsnijden. En dat werd een beetje openbuigen. De kugel ging bij verre, bij mijn been, onder been, hinter been. Zesde de moe aan de eerd. En dat traf niet een onder de beste lamp. Heeft God ook wel de hand vastgehouden?
En ik zei dat nu her, dat jij zo gewoon tijd een kugel. En dat wonder weer, als we hier waren, ik van ons kan nu Holfred voor wel, dan wel een jongling met me met. En dan vertellen we ons een beetje hoe weerst. En dan ben je onze steden door. Ze gerand en hij heeft geschoten. Ah ja? Zo teft het. Hier in Paraguay. En jo, zei je, waarom ruip ze dan niet een 6 mensen hier toch mal op? Nou, jo, wat is dat je wist voor weer. Jo. Het is een bewoning, een typering. Hij zei, ik wist dat ook niet wat er passiert. Ik had niet het machinegeweer, ik had klaar het ziel en de mensen eraan. Hij schoot en de rand was, het trof niet. Eraan. Ik had klaar het ziel en de rand. Dat weer bij mij, dat weer bij hem. Hij wist niet wat met dat weer. Dat zijn zaken. En dan ween, wanneer ik hier alleen zat, een bewoning van de andere. Hoe hast du mij bloed gedroogd, hoe hast du mij geschützt? Ja. Wat hier, en dan zoveel onder. Wordt veel te vertalen zijn. Er wordt zeer veel te vertalen zijn, wo waren allerlei kleinigheden, wo ik me herinneren kan, wo hij me gedroogd heeft, wo hij vergehouden heeft. En, ja. En zeeën. Ik vroeg me vandaag veelmaal wat is zeeën. Ik vriend een kranke vrouw met een kapotte schriet. En God, die zeiden dan zo, we hadden nämlich mijn moeder bij ons, dat mijn vrouw en ik weer meest 70 jaar heb. Meest 70 jaar oud. Meest 70, veel een half jaar, 70 jaar. En dan zaten we zo en dan zei hij, joh, 91 bed, wer wordt van ons het eerste gaan? En dan op eenmaal hastig wist we weer het eerste weer. Wie eten het op omkast. Onze grootdochter vierde in een krankenhuis. En dan noemen we dan nog de grootdochter, mijn waardje zegt opa, afscheid nemen. Had 2 dagen im krankenhuis gelegen. Afscheid nemen. Ja. Meest 70 jaar oud. Genoeg. En zo als wil ik mijn schoolbildung, dat we het eerste 2 jaar weer Duits en dan weer Russisch. Bij de 6e klas en daar werd uit. En dan gingen we prijzen. Ja, en hier komen we her. Dan werd ik groot getoft. Laten we ons zo opnemen en niet naar de gemeente. Nee, en we laten alle am aanvang weer. Wat ik voor te spreken je wilt. Nee joh. Predja. Van de Bibel wist ik zoveel als nooit. En we weer ganz am aanvang. Dat viel dat onder een alm. Maar dan hoorde ik dat God wordt ons helpen. En moeder, die weer daarbij, dat je niet 5 maanden hier de Bibelschool. Dus zo vangt dan even weer, dat ik wenigstens een klein beetje in grond had, 50 jaar gedenkt. 50 jaar? Jo. Als predja? Jo.
Wow. Sehr schön. Wir können vielleicht noch lang reden und vertellen. Aber ich möchte noch ein bisschen fragen, was würdet ihr an die Tauschätjers mitgeben, wenn das vielleicht noch ein bisschen jünger sind? Was würdet ihr denen sagen, was wichtig ist im Leben? Wir sind hier nu im Pflegeheim, al 2 Jahre allein, oder ich weiß nicht wie lange, 2 Jahre, das ist vielleicht? Na, wichtig ist das Familienleben. Wenn die Mann und der Paar, die Mutter und Vater, wenn die im Glauben sind, dass die ein Vorbild sind. Ich will mich dort manchmal nicht selbst zutrauen, aber unsere Kinder, die haben mir da gesagt, ja, die sind unser Vorbild gewesen. Und dort für mich immer ein bisschen Trost. Wir haben nicht so sehr viel darüber geredet, aber wir haben versucht, das zu wissen. Und diese Vorbilder, die sind sehr wichtig. Dass die Älteren eine klare Richtung haben und dann können sich die Kinder an was lehnen. Die checken auf und die hören nehmen und die beholen. Vorbild ist das Wichtigste und dann eben auch Vermutung. Und naja, ich sage weiter, das ist zum dritten Mal dann Vorbild. Nicht sagen, gut, kommt. Wenn ich bloß einmal sage, du sollst nicht, dann steht das auf Vaterstand. So, wenn ich meinem Jungen sage, komm, will. Dann ist er rein, paar Jahre vorab. Jo, wenn Paar das hat, kann das auch. Und wenn Paar sind, das auch noch geht, na jo, wie das auch kann. Und das sind die wichtige Sachen, was man wiedergeben soll. Und das, was da Bestand hält. Und besonders in so einer kritischen Zeit, wo wir dann das gemacht haben, ne, was, höchstens alles leid wie Stunden, wir haben ein kleines bisschen was gepackt und dann nicht mehr wiedersehen. Und dann, wohin wir gekommen? Dann landen wir hier im Chaco. Hier musst du frisch anfangen, alles fremd. Und Gott hat gesegnet. Und dort kann ich nicht gut genug schreiben. Gott hat gesegnet. Gott hat bewahrt. Gut. Nou, das ist gut. Wir haben viel gehört und wir haben viel vertalt. Und das ist sehr interessant, wo Gott geführt hat. Und ich freue mich, dass wir das haben können hier mitteilen und wünsche, dass das um Gottes Segen ist. Dankeschön, Onkel Jonse, für Ihre Zeit, dass wir das hier können mit nachreden. Nicht zu danken. Gut. Ich wünsche dir viel Gottes Segen und alles Gute, wenn du das widerlegst. Ja, das wollen wir wieder reden.